64 31. Bent u inzet gereed over? Ja, AC 64 31, wij zijn gereed. Ja, ik krijg een tilassistentie aan de Oude Koemarkt bij Densing de Zwetser. Ja, begrepen, wij gaan onderweg. Prio 2, tilassistentie bij de Zwetser. Ja, AC 64 31, stel maar. Nou, ik heb even een navraag gedaan bij de ambulance. Er is inderdaad een stilassistentie gevraagd. Er is schilderwerkzaamheden beter. Schilders van de trap afgevallen. En de ambulance heeft weer hulp nodig. Ik ben met de plaats, ik krijg van u... Als je er staan is, wordt de hand, dan meld ik het wel. Wij zijn de Veense Viewfighters. Ja, we hebben een wedstrijdploeg van Heerenveen en daarom trainen wij om voor de wedstrijd helemaal klaar te zijn. En proberen het eerste plekje te krijgen. Nou, wij doen dus mee aan de brandweerwedstrijden. En ja, dan moeten we dus ik voor. En dan moeten we dus voorbereid wezen op het feit dat wij straks aan de wedstrijden meedoen. 1, 2, 3, 4, 5. Er zijn allemaal verschillende rondes en we doen heel vaak een stuk of 10 ploegen mee. En dan gaan de eerste 2 of 3 die gaan dan door naar de volgende ronde. Zo zijn er verschillende rondes en uiteindelijk heb je een landelijke finale. En ja, daar komt dan de winnaar van Nederland uit. Help mij, ik heb zoveel pijn! Auw! Auw! Ik heb zoveel pijn! Ah, ik voel mijn benen niet meer! Auw! Ja, dit is heel dreig, want er zitten natuurlijk nogal wat slachtoffers in. Het is een heel groot pand. Ze kunnen net direct bij het slachtoffer komen. Dus dit is wel aardig dreig voor hen. Het is hectisch, ja, het is hectisch, ja. En we proberen dus zo vol mogelijk randactiviteiten omheen te doen. Zodat wij straks een pand erin kennen. Ja, dan is het natuurlijk makkelijk, dan leest er niks van. En hier komen al je weer oefendoelen uit. En hier leren we weer van. Elke keer is weer een verrassing waar we komen, dus we weten nooit wat we aantreffen. De gekste dingen maak je mee met deze oefenstaf. Ja, een prachtige oefenstaf en die maken er altijd hartstikke wat moois van. Mooie pandenregels altijd. Ja, daar zijn wel complimenten voor. Zonder zo'n klaarzetploeg kun je eigenlijk ook niet geen wet of een oefening maken. Hoe heet jij? Christina! Christina, wil je met mij naar buiten gaan? Nee! Even naar je maatje? Nee! Waarom durf je niet naar buiten? Ik wil niet! Waarom niet? Kijk waar je? Ik wil niet! Even naar je aanleiding van Van de Jong. Ben je hem er klaar voor? Wie het goed? Ben je hem tevreden? Ik ben tevreden. Zeker tevreden, alle slachtoffers zijn eruit, ze leven allemaal nog. Brand is uit. Brand is uit, dus oefening geslaagd. Mooie oefening, ja, zo moet het, ja, precies. Ja. Op naar het NK. Ja, daar gaan we voor. Ja. Op naar een nieuwe landstitel. Ja. Komen jullie ook dan? Proost jongens, proost! Kampioenen!